Welkom bij deze week, maar de meest opvallende reportages van de Oranje Wieken bij Omroep Friesland. En dit ben je uit de onderwerpen. Zwieren klappen voor Frieske werkgelegenheid. Zwargen oer blessures bij Frieske shorttrekkers. En 80 jaar visserij in Haas. Aast de sport en de cultuur, maar nou eerst het nieuws van deze week. De Frieske Sien op Gediek sluit definitief de dwarren. De rechtbank heeft het faillissement door het bedrijf uitsprutsen. Daardoor ging ik de laatste 140 banen verlen. Vliegen weer vanwege een reorganisatie al grote onrust bij de Fries. 130 medewerkers kregen doedien. De Frieske Sien draait eens al 3 jaar met grote verliezen. De waterportefeuille is zo leeg dat het casinefabriek de laatste tijd €1.000.000 per maand verleert. De Fries is daarom nou failliet verklaren. Ik kom het memmenbedrijf doorwin net in gevaar te brengen. En bij de Frieske Sien op Gediek stiert uw verslagjouwer Ilse Hermanides. Ilse, hoe is de sfeer daar op dit moment? Ja, daar kan ik eigenlijk net zo'n soort hoe sissen. Want het is hier tjuster, het stek is dicht, de mensen binnen huis. Ze hebben de hele dag zo'n beetje nog werken. Van de medium 3 uur ben ze op de hichte gebracht. Dat we op hetzelfde moment als dat pasbericht van het faillissement de vrouw ingingen. En dat het dus wereldkundig makken waard. Dit is natuurlijk een heel belangrijk bedrijf voor de regio hier. Naast mij zit Johannes Oorzinga van CNV. Wat betekent dit eigenlijk voor deze regio, dat dit bedrijf nou ophoudt te bestaan? Ja, het is een hele grote werkjouwer in deze regio, 140 mensen en dan een gezin die daar nog achter zitten. Het is echt een hele grote klap voor deze regio. Kunnen deze mensen aans nog wel weer nieuw werk vinden? Nou, de timmerindustrie, daar ben de laatste 3 jaar al van de 15.000, 6.000 banen verdwenen. Dus je begrijpt wel, er zijn eigenlijk 0 vacatures in deze richting. De verwachting is zelf dat het nog verder naar beneden gaat de komende tijd. Dus ja, deze mensen zullen echt omzien naar heel ander werken dan in de timmerindustrie. En dat is voor deze mensen heel dreig. Echt omscholen? Ja, omscholen is denk ik de enige oplossing op dit moment. En je hart in het hout leidt, dan is dat een hele moeilijke badskip. Is er genoeg dien om de Fries te redden? Ja, ik vind dat een hele moeilijke vraag. Het is wel zo dat de markt halveerd is voor de timmerindustrie. Ik kan wel constateren dat de Frieske Sien met 80% weer omrennen is. En dat is eigenlijk te volle. Protte managementwisseling gewoon. En wat ik lastig vind is dat je hier achter een hele rijke aandeelhouder zit. Die man is miljardair. Ja, dan denk je van man, ze komen nog een patiënt deze kant op en misschien redden we het op. Nou, die bereidheid is er net meer west. Dank u wel voor jouw toelichting. Morgen in Joert meer berichtjouwing over de Frieske Sien en het faillissement. In Yesterwoude is een soort onrust ontstaan na het dierlijk shit-incident van justermiddag. Daarbij was een 51-jarige dwarpsbewoner in een tuin onder de hoge S deersketten. Het is in zijn tijd al de 4e moord in Yesterwoude omkregen. De gemeente wil met justitie bekend of er een verband is. De politie is hier druk dwaande met het maatje van 3-dimensionale opnames. Zou het een model maken van de omjouwing? Dat kan weer gebruikt worden voor het verdere onderzoek. Het zijn geen foto's, het is echt opnemen in 3D. Als morgen een aanbouw eraan gebouwd wordt en een rechter komt kijken over een half jaar of een jaar. En die denkt, ja, dat is toch anders dan dat het was. Dan kan je dat altijd vergelijken. Dwarpsbewoners maatje haar een ongerust na het zoveelste incident in Yesterwoude en omjouwing. Nou, je dit gebeuren zo ziet, dan denk je wel bij jezelf van, goh, hè, een rustig dorpje als Oosterwolde, waar je veilig komt te wonen. Ja, daar maak je natuurlijk wel zorgen om. Ik krijg zelf, er is bij ons een kindopkomst en dan denk je van, goh, is dit nou wel een dorp waar ik wil gaan wonen nog? Hè? Of waar ik nog wel wil blijven wonen? Ik vind het ongeloofwaardig dat het hier allemaal zo gaat. Dus, ja. En wat voor gevoel geeft dat? Ja, lastig natuurlijk. Dus je voelt jezelf toch ook wel een beetje minder veilig. Vind ik tenminste dus. En ik denk dat meerdere bewoners dat ook wel hebben, denk ik. En ook burgemeester Oosterman had zwargen. We hebben natuurlijk de moord op mevrouw Heiltjeshoorn. Nou, dit geval weer, een shitpartij met een slachtoffer, dierlijk slachtoffer. Ja, dat maakt het dat mensen onrustig worden, zich onveilig voelen. Dus ja, de sfeer is net goed op dit moment. In september weer de moord op Marijke Heiltjes. En in het aanroende decennium waren in de omjouwing ook Marinus Ooms en Fakko Werkman vermoorden. Burgemeester Oosterman denkt dat het om tafel gaat, maar hij wilde toch goed naar zien. Als we nou weten is er geen verband tussen de moord op mevrouw Heiltjes en wat hier gebeurd is. Maar het is wel opvallend dat het hier nou gebeurt. En ik wil toch mijn politie en OM en eventueel hulpverleningsinstanties
Als de zaak wat helderder is, toch eens om de tafel zitten. Wat speelt je nou eigenlijk in Oosterwolde? En als we daar een analyse van maken kunnen we ook zeggen van wat kunnen we er nou aan doen? De burgemeester is verder rond bekend dat er verlet is van een informatiebijeenkomst. Het dorp vindt in elk geval dat er wat gebeuren moet. Het mag wel eens wat veiliger worden. Want ik voel mezelf echt wel onveilig hoor. Dus op bepaalde momenten, ja. Zou u behoefte hebben aan een informatiebijeenkomst door de gemeente? Nou, dat zou misschien niet verkeerd zijn. Echt? Ja, ben ik het wel mee eens. Ja. Ja, de politie heeft nou 30 rechercheurs op een zaak zetten. Een van de 3 vertochten die juist aangehouden is, een 29-jarige man, zit nog vast. De hoort ben vrijlitten en hielde net meer als vertocht. Morgen wordt de sectiedien op het lichaam van het slachtoffer. Een vertocht pakketje had van de man voor een soort opsporswagen bij het treinstation in Wolfgeer. De omjouwing waard om 6 uur van de man ontrommen nadat een reiziger een vreemd pakje zag. Het treinverkeer had urenlang ontregelen west. De politie neemt geen enkel risico en schakelt eerst een bomverkenner in. Even later komt ik de explosieve opruimingsdienst van het leger. Het bestuur werd genomen omdat het vertochte pakket wel heel bot op een explosief lieket. Er waren een aantal flessen, maar wat redden is eruit. Hoe het precies eruit zeggen, dat weet ik niet. Ik had het zelf net jong. Maar wat ik te jaren kreeg van de EOD is dat ze het zeer serieus namen. Het pakket die min in de drimpaard, de meeste konden er haast net omheen. Ja, dit had iemand die het waarschijnlijk van plan weer om de boel hier te ontregelen. Of de doors bewust deadline is om voor onrust te zwaardigen, dan is de dierder in die opzet slagen. De trein mag een tijd net stilhouden op het station. En letteren voor het treinverkeer volslaan stilijn, maar vertraging als gevolg. Nou, voor mij is het heel vervelend. Ik bedoel, ik wil een keer op tijd komen op het werk. Want ik ben de laatste dagen wel wat let west. En ik heb juist nog zijn mijn collega's van ja, ik kom morgen om jou jongen precies op het werk. En nou kan ik mijn belofte dus net nakomen bedoel ik. Dus dat is een beetje vervelend. Reizigers die het net verder kennen, werden uiteindelijk met bussen vervierd. De EOD docht urenlang onderzoek. Om 10 uur heen werd duidelijk dat het om een Neumack-explosief gaat. Wat er achter de actie zit, is nog net duidelijk. Wij gaan verder onderzoek doen. Het pakket is in beslagname. Daar wordt sporenonderzoek op verricht. We gaan met Sjoegen in gesprek. En wij hopen dat we degene aanhouden kennen die er verantwoordelijk voor is. Een aantal reportages wien dat uit het Nijs van Arende Wieke. Zoek van meer Nijs eens op je website omroepfriesland.nl. Frieslands beste shorttrekker, Sjenky Knecht, is in mineur. Hij is hopeloos uit farm en dat is geen goed fruitzocht, want uit 2 weken is al het Europees kampioenschap en Knecht wil daar zijn titel verdedigen. Collega shorttrekker Daan Breusma had extra zwaargen. Breusma had een knibbelblessure. Daarom een weekend wie in Amsterdam het Nederlands kampioenschap. En jonken de Nederlandse titels kunnen de deelnemers haar en der kwalificeren voor dat EK in Malmö. Als je shorttrack zezen, dan denk je al gauw aan namen als de 4-voudig Nederlands kampioen Niels Kerstholt of de regerend Europees kampioen Sjenky Knecht. Zij hebben het shorttrack in Nederland definitief op elkaar zetten. Maar in het skaat van deze toppers riet Itzhak de Laat. De 18-jarige Ljouweter zit in Jong Oranje en wordt zien als groot talent voor de toekomst. Ik denk dat zijn hoogtepunt pas over 2-3 jaar komt als hij fysiek ontwikkeld is. Maar tactisch en technisch is het een begaafde schaatser en echt gewoon een typische shorttrekker. Het grote publiek jette voor het eerst van zijn namen op het Nederlands kampioenschap in 2011. Onder start van de 3 kilometer, maar de grote jongens pakte de doel nog maar 16-jarige Itzhak de Laat verrassend een ronde vastsprong. Sjenky en Niels en Daan hadden allemaal het nakijken. Dat was een grote stunt, dat was geweldig. Ja, u was Nederlands kampioen op 3 kilometer. Ja, dat kunnen ze me nooit meer afnemen. Echt geweldig. De Laat hoopt het hem via dit NK te plaatsen voor het Europees kampioenschap uit 2 weken in Malmö. In dat geval moet hij in elk geval bij de beste 5 eindigen. Na de eerste dag staat de Laat op het 8e plak. Het gaat ook natuurlijk nog om de wereldbekerwedstrijden. Die wil ik ook heel graag rijden. En op een 8e plek sta ik daar dan nog niet heel goed voor, ben ik bang. Nee, maar de beste 5 van dit NK, die gaan mooi naar Zweden toe. Ja. Dus er moet nog heel wat gebeuren, Itzhak. Ja, zeker. Vandaag de 1000 meter, dus ik moet het laten zien vandaag. Dit is de kwartfinale van de 1000 meter en de Laat riet hier op het 3e plak. Maar hier gaat hij in de fout. Hij jouwt Koen Hakkenberg even een lied stroken. En dat is onreglementair. Sjenky Knecht, hij wint. Hij gaat terug naar de finale. De Laat finisht wel als tweede, maar wordt even later nog disqualificeerd door de jury. Itzhak de Laat baalt
als een stekker. Het was alles of niks. Ik bedoel, als ik derde lig ik er ook uit. Dus wat ik zeg, alles of niks. En deze keer was het niks. Is het terug de beslissing van de jury? Ja, ik ben bang van wel. Daan Breusma, Vrjoot, krijgt voor de hele finale van de 1000 meter nog even oer zijn linkerknibbel. De shorttrekker uit Oordeborn had al volle lange lijst en op dit NK speelt zijn knibbel hem op een nijpatten. Het is gewoon pijnlijk, zo. En dan dat weerhoudt ik gewoon van soepel rijden en zo. Dan kiest er heel een beetje doorheen en dat is gewoon net goed eigenlijk. Dus. Toch slag het Breusma vol om de finale van de 1000 meter te bereiken. En dat wordt dan een prachtfinale met de trijenkanon Niels Kerstholt, Sjenky Knecht en Daan Breusma. Kerstholt had zowel de 400 als de 1500 meter op zijn namen zet. En als hij echt de 1000 meter wint, dan is Kerstholt Nederlands kampioen. En Kerstholt is op dit stuit in vorm. Hij gaat onder leiding met de rode cap. Daarachter Freek van der Wart en daarachter Sjenky Knecht. Maar het witte tenue. Maar het is echt Kerstholt, Jer. Er zit geen maat op de man. Hij wordt voor de 6e keer Nederlands kampioen in zijn carrière. En Sjenky Knecht eindigt op dit NK teleurstellend op het derde plak. Maar daar is ook wel een reden voor. Want Sjenky Knecht is net fit. Hij sukkelt al weekend met zijn zoens. Ik weet net wat er aan de hand is. Alle trainingen gingen eigenlijk goed, behalve het shorttrack en uiteindelijk, voor de meter zit maar. Eigenlijk de rest alles gaat eigenlijk prima. De krachttraining, de fietstraining en de lange baan, lange baantrainings die we doen, die gaan ik prima. Alleen het shorttrack? Het shorttrack lukt net, ja. Dat is toch nog krijg waar het om draait. Ja, wat gaat er dan net goed? Kist het on, Jan? Nou ja, ik ben gewoon even jouw 4 rondjes is het gebeurd. Dan is gewoon de kracht eruit. En de zoenjes is dat het een krachtprobleem is, maar ja, de krachttraining ging hartstikke goed. En ik kan meer kilo's vertellen als ooit tevoren, dus ja, daar zal het net aan lussen. Dus ja, het is echt nog helemaal raadsel. En dat klinkt toch zwaarwekkend, want hoe 2 weken is al het EK in Malmö. En Sjenky wil daar zijn titel verdedigen. Maar in deze vorm had hij neer in Zweden te ziekje. In Europa heb je ongelooflijk veel concurrentie, zeker de laatste 2-3 jaar. Die titel gaat steeds waardevoller zijn. Dus hij zal ook in topvorm moeten zijn om zijn titel binnen te kunnen halen. En top is hij op dit moment niet, maar over 2 weken kan dat zo veranderen. Vorig jaar was hij met het NK ook niet top. En 2 weken later liep hij ook met goud weg. En dan nog even waarom naar Itzhak de Laat. Voor hem eindigt dit NK in mineur. Hij wordt joggende en daarmee valt het seizoen in stikken uiteen. Nou ja, ik had gehoopt dat ik er wel dichterbij zou zitten. En zeker als ik kijk naar de afgelopen jaren lukte het me wel en nu niet. En dat is wel even zuur. Helaas gaat er nog een streek terug het EK in Malmö. Ja, dat is ook heel jammer. En door de wereldbekers. Dus het heeft wel flinke consequenties dit voor de rest van het seizoen. Dus dat is echt balen, ja. Een reportage uit Boppenslag wie dat, het sportprogramma van Omroep Friesland. En meer sport is er alle weken op radio in de sportprogramma's op Sneun en Snijn. Friesland telt een hele soort Lietzere en middelgrote musea. En dat is wel mooi, want ze vervullen vaak een belangrijke lokale of regionale functie. Het Hannemahuis in Haas is er één van. Omdat de Fiskersvereniging dit hier 80 jaar bestaat, ons belang, kwam er een boek over de geschiedenis van de vereniging en van de waardvisserij. En in het Hannemahuis is nou een fototentoonstelling daarover. Sjoerd Ibema gaat op zoek naar de verhalen achter een paar van deze foto's. Hier kan je zien dat is het schutwand. En dan krijg je hier die kom, die is rond. En dan kan ze op die kant erin varen. En dan trekken ze er een zegen in rond. En die brengen ze hier in een vanghok, noemen we dat. Er staat ook een boeim zit eronder. En die zegen die halen ze er hier uit. En dan kan ze de vis eruit scheppen. Zie ik nou toch van? Ja, hier met de schepbeugel scheppen ze de vis eruit. We troffen oud-visker Pier Atema en zijn pakencezer Simon Korenstra bij de opening van de tentoonstelling in Haas. Fiskers, jong en oud, kwamen al op de foto's over 80 jaar visserij. Met dikke zuidwestelijke wind van Ameland af en Sivko de stroomde, de huis is een stuk op 8 tegen. En Frans had zijn gele oliejasje aan, iedere keer kwam er zo'n bas water over me heen en dan kwam het kopje weer boven. Ja. Hij moest schudden, maar dit kanalen komen. Geweldig, mooi te zien, geweldig. De lol is eraf, wat dat betreft. Ja toch? Ja. Ze gunnen elkaar nou het licht niet meer in de ogen.
In het jubileumboek dat bij de tentoonstelling verschijnde, staan de verhalen van de verskate families. Ook die van de familie Atema. In 1939 ben ik bij ons vader aan boord gekomen. En toen gingen we helemaal volop op garnalenvissen. Voorheen deden ze hering- en showvis vissen. En dat seizoen dat was eind juni afgelopen. En dan gingen ze garnalen vissen voor de puff, voor de vismeel. Kon jou in jouw tijd er een goed stuk ballen afzien? Nou, de visserij dat had ups en downs, bergen en dalen. Je had regelmatig een dieptepunt, dan was het weer heel slecht en dan leefde dat weer op. Dat is nou nog zo. 2012 was een goed jaar. Wij hebben van het jaar hebben we gewoon een goede prijs gemaakt. En dat komt omdat er toch een weinig aanbod van garnalen was. Er was wat minder te vangen. De vangsten waren wat minder en ja, dan compenseer je dat met de prijs meer dan dat je er meer kilo's vangt. Garnalen, garnalen, de 3 kleuren in top. Je neemt ze maar mee of je eet ze hierop. Ik denk aan mijn liefje, wat neem ik haar mee? Die kleine juweeltjes zo vers uit de zee. Ben gek op een poontje, op bijting en haal. Maar ik hou nog het meest van een broodje garnaal. Mijn vrouw is de stad in, wat koopt ze dan vaak? Mijn liefste, wat heb je een goede smaak. Maar Pier en Simon zagen we nog eens bij de foto's in het Hannemahoes. Dit ben ik. Toen was ik net in dienst, 49. En toen had ons vader dit schip was net klaargemaakt. Er zit ook een garnalendrogerij in. En deze Harlingen 89, die heb ik in 54 van Lambertveld gekocht. Want die was een ander schip. En toen ben ik hier voor mijn eigen begonnen. En dit werden toen de Harlingen 22. Ik heb een moeilijke vraag. Wat vind jou nou de mooiste foto die dit keer ging? De mooiste foto? Ja, ik kom daar. En ik wil graag weten waarom. Zie je maar even. Ik weet het wel. Oh, dan begin ik met die. Ja, want ik heb hier een foto zien en dat is een beeld. Dat heb ik van mezelf, kan ik me erbij bedenken. Want dat zijn 3 schepen en dat noemen ze de 3 musketiers. En dat is een foto van oom Johannes en mijn andere opa, Steven, en mijn vader met het oude schip. En dat is van de oude Harlingen 13, van mijn opa Steven. Ja. En dat is oom Johannes. Ja. En dat vind ik een van de mooiste foto's. Net stonden we bij de Harlingen 23, daar nou. Dat is dit schip. Ja. En dat is de oude Harlingen 20. Dat was een Zeeuwse mosselhenk, die was van ons vader. En dit is mijn vader. En hij zei puff is, dat is nog puff. En hier lezen ze op een platen dat ze droogd worden. Dat is het schip van Jan Bakker. Dit is mijn broer. Dat is jonge Jan Bakker. En dat is Jaap Wouters. En deze foto die is van een aanzichtkaart van Vlieland. Wij waren dus op vakantie op Vlieland en toen zagen we die aanzichtkaart in de winkel liggen. Ik sta op de kade, een visser die groet. De week duurde lang, maar de vangst maakt het goed. Hij denkt aan zijn liefje, wat neemt haar mee? Die kleine juweeltjes zo ver uit de zee. Wat is er nou het mooie aan garnalenvisken? Nou, dat was in Oosttijd een vrij beroep. Op een bepaald moment, ik was bij zijn vader aan boord, toen ben ik zetschipper geworden op Harlingen 4. En toen in 1954 kocht ik zelf een scheepje en dan ging je naar de man van het productschap om een vergunning. En dat werd geregeld, want je had net zo lang vis, je kreeg een vergunning. En je moest naar het politiebureau om een consent dat je op het wat vissen mocht. Maar vandaag de dag hebben ze zo'n map met papieren. Dus het mooie wat Siebe er nog in zie je, dat weet ik niet. Hij wel, denk ik. Ja, zeker. Nee, maar dat vrije beroep, dat is nog steeds zo. Als we de boot opstappen en we gaan naar zee, dan ben we visserman en dan ben we op jacht naar de garnalen. Ja. Kan je eens uitleggen hoe dat nou precies gaat met het visken?
Nou, ze hebben hier nou de zakken in hangen. Hè? Die laten ze vieren. Die komt buiten boord. En dan komt het uit te staan. Dan pikken ze hem hier in een haak dat die helemaal vrij is. En dan doen ze de gieken plat. Dan komen ze zo. Oh ja. En dan laten ze het op een gegeven moment zakken. Dan kan een gieken plat. En dan kun je de draad vieren en dan komen ze op de bodem. Hoe voorkom je nou dat de orenvis maar aan boord komt? Nou, wij vissen met zeefnetten. En dat is eigenlijk een net met wijdere maas en wat erin zit. En die loost op de onderkant loost die de vis. En de garnalen die springen daar doorheen. Oh ja. En die gaan mee aan boord? Ja, die komen in die zak en dat kunnen we aan boord huizen. Maar als wij vis willen eten, dan moeten we het kopen in de winkel, want we vangen geen vis meer. Nee. Gelukkig binnen de garnalen vergees. De tentoonstelling 80 jaar visserij doet het nog rond 24 maart. Van meer vissersverhalen zorg dan op de Facebookpagina van de K-route. Dag is het garnalendag, eet je maar vol. Je zoekt naar deze week met de leukste en meest opvallende reportages van Omroep Friesland van de Oranje Wieken. Nieuws, cultuur en sport ben ook te vinden op je mobiele apps voor telefoon en tablet. Iedereen hier vaart. Dus huid hier vaart, dus paken hier vaart, en mijn omkes hier vaart. Dus dan hij op het vaartbloed. Ja? En dat heb ik. Vaartbloed? Ja, vaartbloed, blauw bloed. Dat is de kleur van de auto, ik tenminste van sommigen. Ja, ik heb vaartbloed, zeg ik wel eens. En dat is nog een keer zo, dat bloed ik zo. Tenminste, zo ben ik. En het bloed vaart. Ja, van wat ik me herinner, ik zie ik altijd mooi in die auto. En dan ging ik maar eens huid mooi. En toen ik een Iris 8, 9 weer, dan mocht ik sturen. Nou, en nog een beetje ouder en toen kon ik schakelen. Dus steeds maar dat ik hier uiteindelijk het rijden niet leerde. En later moest ik een rijbewijs hebben. Je huid hier dezelfde? Hier precies dezelfde. Hier is een auto, die weer een melkrijder mooi hier in deze buurt. En die reed naar Tjom, naar de melkfabriek in Tjom. Dus daar ben ik ettelijke keren maar heen geweest. Wat ik niet zie hier toen die auto naar de sloop kwam. Nou ja, en ik 30 jaar later of 24 jaar later toen heb ik best een auto opzocht. Dus toen heb je hem weer nabouwd? Ik heb hem gewoon helemaal weer nabouwd, ja. Het is een brandweerauto en ik ben gewoon keel. Ik houd alleen nog een vooruit en een achteruit hoer. En toen ben ik weer opnieuw begonnen met een motor, een orencabine, een orenbak en sta je langs en dan zeker weten wat het nou is. Nou, hier hebben we weer wat oud. Zodat hier roer alles is oud altijd, zeg ik. En zag ik hier nou een oude kamer die ik weer inricht. Maar zat er vroeger ooit weer, denk ik. Mooi een kolenkachel en een oud kastje. Zo prutsen we weer wat om. Het klokje heb ik van een collega van mij gekregen, want die mocht dat thuis net meer in huis hebben. Mocht hij het net in huis, hè? Nee, die had een vrouw. En ja, dan wordt er soms wel eens wat oorregelen. Ah. En ik kon net een vrouw te vragen. Ik ging die dat gewoon in huis dat ik dat wil. En dan kon je wel eens in en die zei van, wat een vreselijke klok. Dan zei ik, dat is best. Maar daar ging het er en daar bleef er heen. Dat is het voordeel. Ja. En waarom altijd dat oude woord? Ja, dat weet ik niet. Dat is nog een keer zo. Alles in het werk is modern en alles wordt geregistreerd. Het is nou gewoon saai om in een vrachtauto rijden en je loekt de hut op. Dan zou je denken dat je de hut accelereren. En ik bedoel een auto met rijden, maar die hoeft net zo mee te praten. En dat is mijn oorremmie krijgen. Ik ga de voorremmie dan weer de noodstappen geactiveerd. Nou, daar heb ik helemaal geen belang bij, dat bepaal ik. Als de auto's hier beginnen te praten, dan hier het net joh. Dus vandaar dat oude spul. Dat vind ik mooi. Honden dan wat bij? Honden erbij, ja, dat is ook weer een verschil. Ik heb vroeger een vrouw gehad. En hoe later als je thuis komt, hoe lelijker dat ze worden. En maar de hoen is zo, hoe later ik thuis kom, hoe blijer dat er is. Dus dat is wel weer een verschil. Hè? Daarom heb ik nou een hoen. Ideaal is dat. Jongen, dat beest is altijd blij. Als de Facebook komt, is er enthousiast. Als ik thuis kom, is er enthousiast. Dus dat is daarom. Dan heb je het al wat als je thuis komt. Hè? Ja. Auto's zijn wel mooi, maar het leeft niet. Nou, dat is met een hoen wel zo. Zo, dat is klaar. Stand.
Mooi, ik heb los. We got married in a field, hotter than a pepper sprout. We've been talking about Jackson ever since the fire went out. I'm going to Jackson. Ik ga hier alles wat mama Lou in de huis had, dat ga ik hier in mijn hak. En dan heb ik gezegd dat dit wel wordt. Ja, dus dat ik net zo vreemd dat ze net in de huis hadden. Maar ja, ik verzamel die ouders al mijn hele leven lang. En van de ene komt het oor, dus ik ga mijn alle hobby's maar met muziek en Playmobil wat verzamelen en ouders alles maar in een hakje prapt. Dus alles wat waar Ben net aankomt aan mij, dat zit bij mij in het hak. Maar dat is bij jou gehoord? Ja, dat is bij jou gehoord, ja. En dan maak jij er net aan? Zij mij er net aan, nee. Ah, zij mij er wel aan. Zij weet hoe het maakt. Ja? Ja. Ah, de vriendjes die mij komen, dan worden we een beetje oors van. Maar, ja, is hij dan streng? Ja. Ja. Van de week ik toen kwam vuurwerk ophelden en toen ran ze hier ik naar binnen, want ik wou nou even wat vuurwerk. Toen ging ze dat hak in en toen mocht dat net van de zijde, want die was bang dat ze dan alles eruit zo'n met de planken en zo zo'n helje. Oh ja. Ja. Dus dan is je wel streng? Ja. Ben krijgt er een meisje, hoor. Die wil alles beetpakken met de handen. En de meisje krijgt niet te ben, dat sorry wel. Ik kan roeren zitten. Ik blijf je er wel net mee, maar ik kan er wel erbij zitten. Nog niet alleen, we zijn zenuwachtig voor de camera, maar dit is was echt iets om zenuwachtig voor de woorden. Hoe zou dan? Nou, dit is iets waar ik periode om zat ha. En we gaan wat filmen en zien, maar dit ben je nog net zien kan. Want dit is dus de garage waar ze vroeger de auto's inzetten. Zo was even. Zo stonden ze vroeger in de winkel in de jaren 60. Hier kan ik wel voor mezelf op dit moment, dit intieme. Ja? Dit intieme is mijn eigen moment wezen, man. Ja. Dit is mooi. Kijk nou hier, in de jaren 60 ben je gebleven, maar in de miljoen ben je nog wel blijven. Je hebt met die hulp met die werk maar weer een op plank te zetten, jongens. Dit is een... Ja, dat is zo. Ja. Want zo dat man natuurlijk wel een paar autootjes zien die al lang in gedachten hier die erin hadden. Maar die maar eerst even skin. Dus dat moet een... Maar die kijk maar net stoord worden, jongens. Dit, hey, je bent kijk op hier nog. De pasbord hier, dat was wie hier met die zien kwam. Ja. Je hebt hier vroeger al een merkenhandel. Later had een winkel gekregen bij het gehoord. We zien hier op het vuur. En ja, het nice kregen we, kochten we. Maar ja, zo. Nee, ik ga net op mijn bjatten. Ik ben je nog. Ik ben nooit geen grote man. Heel wel heel groot en dik, maar net het kind zit er net uitgaan. Nee. Dus dat is... is mogelijk, hè? Ja, daar is er in hengebloeien, hè? Ja. Ja. Nou ja, goed. Zeg, je bent in een bjartkoortwinkel opgegroeid. Ja, dan weet ik het, maar... Zo, maar dan hadden ze met die op een planken. Dus die het erop. Zo. Goed zien, ja. Maar die onderdeeltjes zien je dus al? Deze onderdeeltjes zie ik al. Maar de grote duwen, dat hier ernaar. En dan wil ik compleet. Op de oudertjes nog. Jongens. Dit wordt een view, dit wordt een... Nu kan je wel ophouden van filmen en ons gebeurt, joh. Ja, mooi. En ons af hier deze week. Na je week ben we er weer. On dan.